Dan maar eens even zien. Zo'n mooie witte wereld hier. Dat is toch geweldig? Geweldig. De eerste vlakjes vallen al een beetje. Het is snijdt de moon. En zat je misschien wel hier ha. Code oranje vanwege de sneeuw des doos. Dit is nooit een mooi green hier. Zie je? Zeg maar, dag met je handje. Dat is echt de sneeuw des doods. Die komt aanpassen. Dat is pas om, zo zeg je, 12. Dan begint je recht. Ik zit in de gaten hoor, die 11, 12. Geweldig. Afdappen. Maar dat je me nog weer afdappen. Zeg maar die aardappje. Daar kan ook die baltje aan. Lekker. Ik zeg dat ze ananasbal. Ja. Ananasbal, nou die hoek dus net. Hè. Meestal, ik maak eigenlijk alles op behalve ananas. Dat ik echt een skijthekel op. In dat schaphoek zou je zo net eens zien. Ik denk dat het hier ergens is. Nee, ik ben op zoek naar een eindkap. Voor me hier is het een eindkap. Ik wist niet dat dat zou heten, maar je zult het afdappen weer. Maar ik had het idee dat ik warm ben. Binnendraad, buitendraad. Ja, ik zeg maar gelijk zei, dus ik had er net al te volle doel hoor. Actie. Want dan put ik hoor dat joh. Ik denk van betekent gewoon in een handig systeem, dan best van al. Maar blijkbaar ben er heel veel opties bij het cv gebeuren. Maar oma, zo zijn hier. Het is begonnen. Jawel, het is begonnen. Ongelooflijk. We snijden heel niet goed. Dat we naar wij komen kennen, hè? Geweldig. Nou, dit is sneeuwapocalypse van 20 centimeter wezen, maar dan weet ik het net. Dan moet het ook gauw gewoon komen, hoor. Want... Er wie iets van 10 centimeter voorspeld, maar hoe wiet is dat dan? Want misschien is er nou al 3 centimeter vallen of zo, maar ja, dat bloot wie het, dus dan wordt het toch nooit 10 centimeter als een pak sneeuw. I don't know. Ja, ik niet, dat is een beetje sketchy al, ja, hè? Ik denk dat het ook een beetje... Zal ik eerst even een wetruitsysteem waarin. Ik ging daar ook die radiatoren erop heel je boven. Gas. Zo. Nou, dat past goed. Alleen dat die orenondersteuning, er zit een actuaalondersteuning op deze kachel. Maar dat is wat een hele oren maar. Dan mag ik stoppen naar de winkeltag. Naar de gamma in dit geval. Om die oren weer om te ruilen en te zien dat ze dan de goeie... Dan moet ik er eigenlijk om een dapje. Nou, ze weer even door het noodwaar in, hè? Code oranje. Toegevoegd aan de selectie. Inmiddels had ik de goeie dap maar ophellen. Ik moest eerst bij de gamma del om die oren weer in te leveren. Die is mijn naam hier. En ja, toen is bij de gamma net een afrit dap. Dus moest ik nog weer bij de praxis del om daar nog weer extra dappen te halen. Het is nu al Jan hier, we zullen even zien hoe het bij de sneeuw ligt. Oh, kijk eens even. Het gaat even door met de code oranje, maar inmiddels snijdt hij nog goed. Zijn het ook code oranje aan het? Bare tijden. Ja toch? Ja. Het is een beetje gelijk mooi. Winter Wonderland hier, hè? Geweldig. Dikker over glijden. Dat is gevaarlijk op fiets, hè? Want snatte glijden en daar. Vond je het leuk filmpje? Doe dan toe omheen. Volgens mij is je abonneer je dan op mijn kanaal, de Frieske Vlogger. En dan zie ik bij de volgende video weer. Oeh, skip. Geweldig.